Overal in Nederland staan corporaties voor de opgave om bestaande woningen op te waarderen en te verduurzamen. In Borculo was een jaren 70 woonwijk al eens gerenoveerd in de jaren 90. De woningen waren inmiddels toe aan een nieuwe kwaliteitsslag. Dus 15 april 67 heb ik de sleutel opgehaald. En toen ben ik hier komen wonen met twee kinderen. Ik woon voor die tijd in een heel klein huisje. En met z'n vieren heb ik een slaapkamertje gehad. En toen kreeg ik hier de woning. Ja, ik zit er nog steeds, hè. Nou, we hebben hier in Borculo totaal 110 woningen. En bij die woningen wouden we graag de schil van de woningen verbeteren. Dus energetisch beter maken. Nou, die woning had gemiddeld een energielabel D. Dit is een project vanuit de impulsplannen. Dus er moesten minimaal 2 labelsprongen gemaakt worden. Dat betekent dat we met alle woningen gemiddeld op een label B moesten komen. Daarnaast hebben we ervoor gekozen om van 1 slaapkamer een badkamer te maken met een tweede toilet. En van de bestaande badkamer hebben we een wasruimte gemaakt met een wasmachine-aansluiting en een wasdroger-aansluiting. Ook hebben we de keuken en het toilet vernieuwd. De kozijnen zijn vervangen als energetische maatregel. En de vloer in de woonkamer is eigenlijk het belangrijkste aspect geweest van dit project. Die is compleet vervangen door een nieuwe vloer. Pro Wonen boog zich samen met Witzand Bouwmaterialen over de uitdaging om goed te kijken naar innovaties op het gebied van onder andere duurzaamheid, transparantie en logistiek. Deze samenwerking, zonder enige verplichting vooraf, resulteerde in een taakstellend en innovatief plan van aanpak en productontwikkeling. Vervolgens werd de uitvraag voor het project bij meerdere partijen neergelegd. Naast uiteraard de kosten, werd de uitvoerende partij ook geselecteerd op grond van andere criteria. Nou, er waren er een aantal. De belangrijkste was dat wij binnen een bepaalde tijd het project afgerond moesten hebben. Normaal is dat nooit zo belangrijk om dat wij dat meestal zelf bepalen, maar nu was het afhankelijk van subsidievoorwaarden. En we willen het altijd met een goede kwaliteit hebben. Dus dat heeft in hoge mate bepaald op de manier waarop we het in de markt gezet hebben. De huurders werden vanaf het begin betrokken bij het project. Zij kregen van Pro Wonen een uitnodiging om deel te nemen in de bewonerscommissie. Tijdens de voorbereiding werden de plannen afgestemd met deze commissie. Hoe willen we het gaan aanpakken? Welke keuzes hebben de bewoners? De bewonerscommissie denkt mee en geeft tips en adviezen. Het resultaat van deze overleggen werd zichtbaar in de modelwoning. We hebben alle klanten van dit project uitgenodigd op een zaterdag in een modelwoning van Pro Wonen, die geheel ingericht was met een nieuwe vloer, met een nieuwe keuken, met een nieuwe toilet en een nieuwe badkamer en kozijnen. Waarin alles toegelicht wordt, waar alle mensen van Nijhuis, Pro Wonen en Witzand ook bij aanwezig waren om de mensen te ontvangen. En zo is eigenlijk ook geboren dat het hele project een gezamenlijk project was. We merkten als vrij snel dat de plannen die wij in ons hoofd hadden heel erg overeenkwamen met Nijhuis ook qua ontwerp van de vloer en hoe het proces moet lopen. De woning verbeteren, dat kan elke aannemer, maar de kracht van Nijhuis is dat wij rekening houden met de bewoners en de bewoners bij ons op nummer 1 staan. De bewoners krijgen een dagkalender van ons, dat is eigenlijk onze planning. Daar staat precies per uur opgenoemd wie komt er in de woning, welke werkzaamheden gebeuren in de woning. Het is een bekend gegeven. Bouwen en in het bijzonder renoveren is organiseren. Maar hoe voer je een ingrijpende renovatie uit in een bewoonde omgeving die continu bewoonbaar moet blijven? We hebben de bestaande douche houden we intact tot de nieuwe douche klaar is. Zodat de bewoners altijd in de eigen douche eerst in de oude kunnen blijven douchen. Tanden poetsen, noem maar op. En dan in de nieuwe douche en dan gaan we de nieuwe oude douche omtoveren tot de wasruimte. De begane grondvloer wordt gefaseerd vervangen. Op dag 1 komt de verhuiswagen voorrijden en wordt de oude vloer in de kamer verwijderd en de nieuwe ondervloer gelegd. Op dag 2 wordt in de kamer de nieuwe vloerbedekking of laminaat gelegd. 'S Avonds staan de meubels weer op hun plek. Dat is ons kracht geweest dat de bewoners altijd de woonkamer of de keukenhal kunnen gebruiken. En daar staat tegenover dat er ook nog weer een pauzewoning ingericht is. Wordt het de bewoners overdag iets te veel, kunnen ze terugtrekken in de pauzewoning. Nou, die pauzewoning houdt in, dat is een compleet ingerichte woning. Daar zit een douche in, daar staat een koffiezetapparaat. Daar staat aansluiting op internet voor de bewoners. Daar zit een televisie, er wordt elke morgen een krantje neergelegd. Ja,
Want als ik dan dacht van, nou, dat vind ik vandaag, wordt toch morgen helemaal niks. Dan smeerde ik me een paar boterhammetjes en dan ging ik naar dat andere huis. En dan ging ik tegen 12 uur wel eens even kijken. Dat je zelf wel een beetje het idee erover hield van, wat gaan ze doen? En nou ja, begint het niet uit de hand te lopen. Maar dan ging ik gewoon even terug. Bij elke woning werd de technische opname uitgevoerd door Nijhuis. ProWonen hoefde maar op een beperkt aantal momenten in actie te komen. Een bijkomend voordeel is dat de mensen zeg maar, een bekend gezicht weer krijgen in de woning. Op het moment dat het iemand van de technische opname is geweest die uiteindelijk het werk ook gaat begeleiden. Dat voelt vertrouwd en dan weten mensen waar we naartoe zijn. Echt hoor, dat ben ik niet de enigste. Want ik moet dat formulier nog invullen van de woningbouw, maar daar komt de dikke 10 ook op te staan. Ja, dat was fantastisch. Nijhuis doet de opnames met een iPad. Via het intranet van Nijhuis worden de foto's direct op een online portal gezet, waarop ProWonen meteen kan meekijken. Van alle onderdelen worden foto's gemaakt, wordt tekst bijgeschreven of het wel of niet voldoet, voldoet het niet. Dan ziet de opdrachtgever daar ook meteen. Wat buiten de opdracht zit, praat ik dan over. Zeg maar een binnendeur met een groot gat erin, als voorbeeld, die in de woning zit, wat wij niet in de opdracht hadden. Dan wordt daar een foto van gemaakt en dan kunnen ze bij ProWonen kijken, zetten we daar wel of geen nieuwe deur in. Van elke woning zijn deze gegevens ook inzichtelijk voor de adviseurs van Witsand. Huurders die in de showroom van Witsand hun keuzes maken, krijgen zo echt een advies op maat. Ja, we hebben een keuzeboek gemaakt voor dit project. Dat doen we vaker voor ProWonen. Waarin exact staat welke keuzes men allemaal kan kiezen, ook budgetneutraal kan kiezen. Met kleuren erbij, modellen erbij, eventuele andere opstellingen erbij. Welke type kraan kun je allemaal tussen kiezen? En als men een luxere kraan kiest, wat de eventuele gevolgen zijn. Mensen komen bij ons binnen, krijgen het adviesgesprek over wat de mogelijkheden zijn. En alle cursussen kunnen ze zien, maten, eventuele uitbreidingen van het pakket. Alles is daarin mogelijk en krijgen ze een advies over de werkzaamheden. In dit geval het unieke was ook dat we de vloer erbij deden. Dus ze konden kiezen voor tussen een PVC-vloer of een laminaatvloer. Ik vond laminaat mooier. Maar in de gang en in de keuken vind ik PVC makkelijker. Natte jassen, mossen in de keuken. Dus, en dat staat ook mooi. Nadat alle keuzes zijn gemaakt, staat de opgave vast. Ook het tempo is bekend. In Borculo wordt elke dag een gerenoveerde woning opgeleverd. Het volledige logistieke en administratieve proces is hierop afgestemd. Elke dag levert een vrachtwagen de materialen voor 12 woningen af. Alle materialen voor 1 woning zijn verpakt op 1 pallet en beschreven op 1 leveringsbon. De administratie van Witsand is zo opgezet dat ze precies en eenvoudig kunnen zien welke materialen op welke dag bij welke woning geleverd moeten worden. Voor Nijhuis en Witsand is de enorme beperking van overlast voor de bewoners en het voorkomen van faalkosten de grote winst van dit project. Door de transparante opstelling van ProWonen kon samen worden gekeken naar innovaties en konden Nijhuis en Witsand dit project tot in detail voorbereiden. Hierdoor hebben zij ook voor toekomstige projecten grote stappen vooruit gemaakt. En wat is de grote winst voor de andere partijen? We hebben het op tijd klaar. Dat was belangrijk voor de subsidievoorwaarden. En eigenlijk hebben we totaal geen problemen gehad met de klanten. Ze zijn goed opgevangen. Het werk is vlot verlopen volgens afspraak. Ja, en dat is eigenlijk wat wij dan maar onder het grootste deel van de winst scharen. Naast dat de woning natuurlijk weer fantastisch is opgeknapt. Hè. Dat vergeten we even. Maar... Nou, de grote winst zit met name in dat je gewoon als opdrachtgever ook kunt sparren met je opdrachtnemer. Dat je gewoon je ideeën kunt delen, je dilemma's kunt delen en ook elkaar kunt aanvullen van nou, dit is een betere oplossing of dat kan anders. Maar dat kan niet om dat en dan kun je elkaar ook invullen van, met je eigen expertise. We hebben een enquête gehouden achteraf. En ik moet zeggen, ik heb nog niet alle uitslagen gezien, maar het is heel positief op gereageerd. Goede cijfers, zien regelmatig een 9 en 10 terugkomen op verschillende onderdelen. De badkamer en het toilet boven. Hè? Ik ben een beetje beperkt, dus dat ik 's nachts niet naar beneden heen hoef een paar keer, dat is al een zaligheid. Boven de douche is wasruimte geworden. Daar staat mijn wasmachine en nog wat meer dingen, tierenlantijnen.
En dan de kleine kamer, wat wij vroeger altijd zeiden, de babykamer. Dat is dan de badkamer. Ja, en dat is ideaal. Nou, de grote winst voor de bewoners is dat ze voor het even weten waar ze naartoe zijn. Dat ze wat er aangeboden wordt, dat krijgen ze ook. Dus de bewoners komen niet met verrassing te zitten. En dat er volgens de planning en volgens hun onze aangever wordt uitgevoerd. En dat is een grote voordeel van de bewoner. Wat ik heel vaak hoor, ze zeggen voor 10 dagen, maar ze zijn 3 weken bezig. En dat gebeurt hier absoluut niet. Prachtig. Ik geniet. Ik was nu 5 dagen weg, maar ik zeg, kom, lekker weer naar huis.